Er staat nog een aardig koeltje, maar zien twaan schijnt dat wat voor te vallen. En dan draait in de rin van de midden de wind naar het zuidoosten en dan komt er wel wat meer. Maar in het begin, ja, dat lijkt wat op een gelokzielerij. Lijkt goed, Snits wordt kampioen. Er zit geen verwin op. Er zit alleen nog spanning in het feit wat komt op het tweede plak. En Grauw staat op het tweede, Jouwer erachter, Bolzert daarachter. Het zit heel duin bij elkaar. En Grauw die zielt eigenlijk dit keer wat heel agressiever. Wat agressiever als oor, weet ik het zo voorzichtig zeggen. En dus misgunnen eigenlijk al die orenskippers hem dat tweede plakje. En dat kan nog best eens aardig worden voor mij. Je hoort ook geen voorspelling. Want elke site, de wind die valt achter de voet en hij gaat draaien naar het zuidoosten. Dat betekent. Dus dan wordt het weer gelukzielerij. En dan kijk ik wel van alles zeggen, maar dat kan alle kanten op. Ik hield de vrijdag. Okay. Nou, dan maak ik een data. Ja, daar ben ik al bang voor. Nou, ja. Dat was het wel aan. Nou, ik was het net aan. Ik had er geen verstand van, maar nou, het zou net zeer verrassend zijn dat Snits weer op in komt. Dus ik zei gewoon Snits op in. En ik geloof dat Balzert het ook wel aardig doet, dus Balzert op 2. En Grauw op 3. Dat denk ik, ja. Maar Jens? Ja, ja. Ik sta er volledig achteraan. Ach, ja, weer. Wordt hij het nou wol? Wordt hij het nou net? Wordt hij het wol? Wordt hij het net? Hij wordt het! Goeie en welkom bij het Scootjesjournaal dat je het werk van de Lemmer komt. En dat we nou weten dat Snits de kampioen is van de SKS 2013. En dus hebben wij de winnende skipper Douwe Visser hier bij u te gast. En hij heeft zijn bemanningslid Alfred van der Pol, mijn naam. En de voorzitter van de Snitser commissie Cor Rijenga. Hij is de speciale gast van Klaas Jansma. En bij een kampioen Jet Muziek. Ilan van der Pal komt hier spelen en hij doet dat vast alleen nog maar voor Douwe Visser, de kampioen. En hoe dat nou het gebeurde, dat jaren we van Ilke Lok. Nou, het worden al even van die wedstrijd begonnen. Want eerst ging de witte vlaggen weer omhoog. Die krijgers vliegen weekend. Maar al wacht je werd de wien waar je komt. Want de meesten van het stadscape die dachten, ja, er is te meer wien. Of nou ja, die wie wel wat wien, de koel wel wat dreun worden. Maar die komt in de verkeerde hoeken. Hij ziet het in het zuidwesten. En het worden al even voordat die man in Lelystad bellen van hij komt aan uit het zuidesten, daar wij ongeveer. Ja. En maar dat wordt een hele tijd, een heel soort oorlis komen nog even. Voorzitter Bart Kupers die moet even zien hoe dat gaat. Maar dan kan de witte vlaggen en dan kan er start worden. Maar ja, dan ben die skippers in willen om te vechten. Dan gaat Snits als eerst hoe de valse startlijn. En dan komen al die oren erachteraan. Nou, dit is de tweede start. En hiervoor had Bolzert te let draait van de Jouwer. En de Jouwer smiet de protestvlaggen erin. En die roppen en razen. De Alcorijn staat al voorop te razen naar Bolzert. En Bolzert zal uit de wedstrijd verdwijnen. Nou, dan is er Inge minder. En dan bloedt er tredje een uur om een hele mooie wedstrijd te zien. En zij wiezen voorop bij de Jouwer van begin die kant uit. En de protestvlaggen hingen het Shendai. En Bolzert had dus zijn een van de kandidaten van het tweede plakje door het maar net. Nou, Snits liep het wel goed voor te komen. Dit van Grauw langs. Nou, dat is even wel aardig. Maar hij kan net voortdraaien. En je mag eigenlijk wel voortdraaien.
Want daar aan die andere kant, daar leidt de wien. Dat leidt er van de start al en dat iedere hult niet lezen bleven. Maar ze matten maar terug, want boven hun, daar leidt Huzem en ze kennen de draaien. Ja, daar gaat Grauder achterlangs en die zal ik wel achter Huzem langs matten. Maar ja, die kan voortkomen. En voortkomen matje. Nou, de Grausters die willen alles om dat tweede plakje te bereiken. Maar die weten wel dat ze eerst net meer worden zullen. Want dat wordt veel te moeilijk. Maar zij maar de strijd aan gaan met Jouren en Bolzert. Nou, Bolzert leidt eruit. Nou, dan komt Wals Eind. Die komt wel uit die wal en die gaat van Jenne Baardel. En dat soort het hele spul op hem aankomen oer stuurboord. En ze lezen zelfs oer bakboord. Ja, dat is de slag. En dan moet het meeste er al hier achterlangs. Dag, zei het tegen Klaas van der Mullens en iedereen. Behalve Pieter Brouwer van Jereveen. Want die is er oerheen raast. En die kan nog krek voor de Walseinders om de tonnen komen. En eindelijk, Jereveen leidt dus een keer eerste. Ze zijn zuiver blied. De man al leidt Walseind nog deun op de loer. Maar dat zal in de rin van de wedstrijd geen probleem worden voor Jereveen. Er had trouwens helemaal geen probleem gaan in deze wedstrijd. Nou, dan komen de Walseinders op die tonnen. En ja, dan komt de rest. Grauw komt er redelijk dichtbij. Zit wat te verrotten met Drachten om daarheen te komen. Achter Jenne Waard zit er nog voor. Langbart zit er voor. En wordt het Snits. Snits zit wat achterin. Die zit... Jongen, het zingen, de Alve, de Sambitie. Ja, ze komen wel om die tonnen, maar er zit een hulpveld voor. En Snits komt eigenlijk net goed uit de startblokken. En dan moet je eens even zien hoe het Grauw dat doet. Eerst even bij Jereveen. Gewoon voorop, mooi, loerten inhalen. Op tijd bij de tonnerij. En dan wat er even Lutsenburg en Grienburg. Maar oh, wat gaan ze er zin om. Want ze gaan min hier gaan. En ze willen eigenlijk wel eens even een hele goede wedstrijd zielen. En dat zou dan mooi Joert kennen. Dus op wij naar het strand. Nou, dan is even naar de restje. Hoe komt dat bij die man Grauw en Philips en Drachten? Die zitten wat met elkaar te griemen. De hele mannen en bedoel ik. En Alco Rijnga, die rende achter hem, langs de protestvlaggen, trog. En die zocht er Snits achter hem aankomen. Die is nog vol verder voortzakken. Nou, en dan op een nij bij de heugste tonnen met de hele mannen het mij Drachten in de slag. En dan liep het krek te gaan. Maar ja, je mat nog wel om die tonnen. Hè? En dan is de boog wat wiet worden, want ze ben wat benauwd van Drachten. En dan kan Drachten daar binnen terug. Kan Drachten daar binnen terug. Zou Drachten daar binnen terug kennen. Dek en Drachten binnen terug. Dat is geen enkel probleem. Nou, zo ziet er geweldige mooie streetweek. Een hele mooie wedstrijd om naar te zien voor het publiek. Nou, dan eens even verder zien hoe het met Grauw gaat. Want daar ben ik wel benijd naar. Grauw die rukt op naar het vierde plak. En die zocht Langwaar. En dan komt Grauw eigenlijk in de positie dat ze Langwaar voorbij matten. En dan hebben ze eigenlijk het zicht op het feit dat Snits net meer in één keer kampioen worden kan. Nou, nog eens even zien of het met Langwaar slaagt. Nee, een keer bij de wal draaien. Maar Langwaar gaat nog krek. Ja, die weer draait. En ja, dan roepen ze van hier moet ik draaien. Nou, zei Visser, dat doe ik dan maar eens even zien. En nog eens even zien, zei Jaap Zwager. Maar ja, dan leidt Grauw er al voor. Maar die er in één keer boven doken. En die doekt dus op naar richting het vierde plak. Lodewijk Meter die zielt boven Snits. Lodewijk Meter zielt boven Snits. Ja, het zou dus een keer kennen in Langwaar. Maar het is nooit zo. En Snits komt net vooruit. Snits is op het heden net kampioen. Wilst Jereveen aan de leidingen leidt, gebeurt alles wat wij verwachten hier net. En dat is dat Snits kampioen worden zal. Want Grauw komt heult niet meer naar voren. Tje, je gaat wat zijn al voorbij. En die leidt intussen op het tweede plak. Want Jenne Waard die op het tweede plakje kwam. Die wie ze voorbij gaan in het Vaderwiese rek. Maar wat zijn maar dus ik beliers Jaan op Grauw. En dat betekent dat Grauw hult niet verder voorkomt. Ja, en dan shot Gerard Pieters. Maar ik al eens even achterom. Jeetje, komen die Grausters er nog achterom. Dan mat Snits wat waan. Snits zal wat waan matten. Want ze willen eigenlijk Joert wel kampioen worden. Maar het slag het nog steeds net. Want dan kom je op het tonneta. Hoe stuur je, dan ben je en eindelijk Huzem voorbij. Maar ze zijn bij de allerlaatste niet. Maar ze kunnen er maar net komen. En dan komt ze. Dan komen Jouwer onder terug. Dan komt Ljouwert onder terug. En Snits die blijft voorlopig op het 12e plakje liggen. Nou, dan ben ze bij Lemmer in een meest. Dat de zeilmaker zelf even om de kloten wat te verliezen. Want het spul druwt wat in elkaar bij die tonnen. En dan komt het al hier heel dicht bij elkaar. En ik denk dat je dan wel Douwe Visser van Snits hier matten. Dan kan je daar op een door wijze van profiteren. Hij shot. Hij komt dichterbij. En hij rukt op in één keer naar het 9e plakje. En dat betekent dat Douwe Visser dan weer kampioen is. Tenzij het Grauw wat doet.
Ja, Heerenveen komt hier tussen over de finish, want die leidt een heel eind voor en die kennen ze een keer juichen. Dat is verschrikkelijk. Dat is mooi voor die man bedoel ik, maar dat is verschrikkelijk voor al die oren, omdat het seizoen weg goed. Maar Grauw is nou Jenne Woord weer voorbij. Want die komen eerst op de tonnen en die gaan dan naar beneden en dan naar de finish. Nou, dat liet Grauw net meer sloepen. En dus is Snits net meer kampioen. Tenzij Douwe Visser van Snits, ik werd wat betinkt verzeld. Nou, en ik zal het je maar eerlijk vertellen, want ja, Simone had het dus ik al verteld. Het gebeurt correct. De Snitsers die komen nou aan om de tonnen. En dan hebben ze Langwar passeert. En dan shot Van der Pol vooruit. Zak hebben we wel achter de jouwe rond. Dan komt het helemaal goed. Want dan binnen wij nog kampioen. Ik hiet al verklapt. Sorry Elke. Het Heerenveen wint Joet. Tweede Grauw, Jennewoord treden. Drachten vierde, vijfde de Hillemannen. Zegde wordt zijn de Jouwer wordt zonde. Snits. Achtste, negende Ljouwert, de Lemmer wordt ziende. Langwar wordt elfde, de Zuidwesthoeken tolfde. Huzum trettende en Bolzert die verliert de wedstrijd na een fout bij de start. Dan het algemeen klassement. Hij is kampioen, er is niks meer aan te doen. Douwe Visser met de snekerpan op het eerste plak. Net meer in te heljen. Maar daarachter is morgen nog een hele mooie strijd te zien. Grauw zit op het tweede plak met 40,9. Dan op het derde plak de Jouwer met 46 punten. Drachten op het vierde plak met 48 punten. En Jennewoord op het vijfde plak met 52 punten. Nou, ik heb Bolzert er nog even bijnemen op het zesde plak. Maar haast 54 punten, 53,9. Hielendal onderaan Huzum. Lokweenske, Douwe. Dank je. Hoe bleef het best, Eins? Nou, het begint nou wat in de daal. In het begin, na die wedstrijd, moest ik eerst leven tot het besef kwam dat het echt leeuw. Want dat wie er even direct net, hè? Nee? Nee, het is een hele drege wedstrijd. Dus, Wat maakt het zo dreig dan? Ja, gewoon moeilijk. Maar vlaagjes en wiensgiftingen en ja, dat is gewoon heel moeilijk. En rekken niet hield het. Ja, nou dat hebben we eerst net zo gezien. Want ja, eerst liggen we de tol of de tredje. Dus en toen wisten we wel dat we daar niks van zien. Dus het moest echt eventjes vallen dat er even een paar dingetjes gebeuren met terug van de rond kruist. En wat aanvallen krijgt, en toen we er een stuk of 3 jaar achterin. En toen hekken over de buurs, degene die het verstand van rekening had. Die zei, hoe ligt het? Ja, nee, ja, we zouden bloeien, dan is het clear. Dus dan heb ik geprobeerd met alle mannenmacht om dat Ja, of dat zou van me kunnen krijgen, maar dan moet het nog even indalen. Ik weet bij de ouders. Wij dachten, hij wil net kampioen worden. Maar hij wil dat bewaren van morgen. Nee, joh, nee. Wij vinden het helemaal niks om je net kampioen worden met. Want dat zit er nog vallen met druk op. Die vraag hebben ik nog even gesteld, onboord, toen je hem kreeg binnen. Want dat wie natuurlijk wel de gedachte die er libben. Nee. Komt het. Wij dachten van de wal af van ze willen er achterin blijven, want ze willen Joet er net binnen. Nee, zeker net. Nee, het is baar spannend. Elke keer een goede concurrent naar me zinnen. En ja, het tredje er begon en ja, die jongens best net samen voorbij. Dus ja, dan moet je de kap er één voor hebben. Dus we gewoon, ja, we kunnen correct net draaien en dan hoe je stuurt kom je om bij de ton en dat is net handig, want dan moet je echt het hele spul langs. En dat hebben we die in. En dan lees je lijsten. En nou lees je op een plak zodat je hem correct kampioen worden in deze wedstrijd. Ja, dat zien we wel in de gaten. Ja. Is dit net hartstikke mooi? Zeker. Sinds ik ziel op Snits als Vulleman ben ik ook kampioen geweest. Dus, Oh, dus dan ben je er eigenlijk een beetje om verslaafd trekken. ja, soort van. Maar weet je dat? Wie is Joet net benauwd, want je ziet hem er maar achterin en je kwam er net bij. Ja, we hebben morgen daar. Als Joet het lukt, hebben we morgen daar. Als morgen het lukt, dan is het jammer geweest. Wanneer hier niet in de gaten dat het Joet wel lukken zou? Weet ik net. Ik kijk gewoon. We zijn wel leuk op het zien geweest en we zijn meestal voorbij de schaal op game en zeggen, hey, van als we nou zo trokken, ben misschien kampioen. Maar dat wist ik net zeker. Nee. En toen zei je dat het zeker weer. Dus, hartstikke geweldig. Joen 15? Ja, weet net. Mooi dat net van de skip. Ja, dat mooi wel van de skipper, maar het moest daar aan een fit wezen. Net een volle bier? Nee, niet voorzichtig gewoon je. Mooi je fout nooit voor jezelf, want dan kun je hem alsnog. Nou, mooi mijn fout nooit zien? Ik weet net, hier met de berekeningen, ik net. Wow!
Hij is ook in het wetterlijn douwen. Nee. Dat gebeurt net? Ik weet niet, ik ben op tijd ontsnapt zeker. Of het hoeveel hij is ontrekken in West? Ja, op een gegeven moment lijn wel. En toen lag ik grauw tretst. Ik denk van, nou, dit is kreggen nog. Ja. En hoe communiceert we dat dan met douwen? Nou, maar hij kwam even bij me. Oh, dus ja. die zei van, hoe ligt het? Moeten we nog in aanval? Ik zei, nou, als grauw naar voren scharrelt, dan moeten we in aanval. En dat deed er, dus dan moesten we nog even naar voren. Het is heel boeiend wat je zegt, want wat mij daar onder dagen wel opvalt is dat je hem de eerste route, dan geef je hem zo geweldig en dan neem je hem zo voorsprong en dan is het hoog. En dan denk ik, nou wordt ze wat makkelijker. En zo liep het je wat ik word, nou wordt ze wat makkelijker, minder risico. Het zit zo er wat in. Nou, ja, op een gegeven moment, als je er nou uitlezen, ja, ben je geen denk al willekeurig een beetje verdedigend te zien. Dan hoe je net nog verder voor, dat is zinloos natuurlijk. Dus dan kies wat tussenklappen maatje om met welke winstschriften ik maar alles onder controle te houden. Dus dan levert geen winst meer op, nee. He, zat daar onder dagen steeds weer. Daarmee proberen eerst er tussenuit te komen. En als je dat aan kleer hebt, dan begin je op afstand, begin je gewoon de verdediging. Nou ja, dan maakt het geen winst meer. Je bent helemaal een machine die alles. Ik krijg dat er bij hem draaien binnen die de tijd opnemen. Dat net iemand dat mist, voor, midden en achter. Ja. En dat je met de vlagen, dat je hem erin verhaalt om te zien hoe die vlagen aan de kant binnen. Ja. En doe zelf. Betinkt dat alweer? Nee. Wij hebben natuurlijk een taakverdeling. Marije doet er voor de wien. Die zorgt dat voordat ik bij de boomboei ben, dat we weten hoe we... Nee, maar dat er bijvoorbeeld treien binnen die de tijd bij houden. Ja, komt uw tienkoker, van dat wil ik. Ja, nou, dat is groeit. Samen het, ja. Daar wordt krijgt dat mensen beginnen te roppen. En als er iemand begint te roepen, en dan begint er, als iemand begint te roepen van, zoveel seconden, dan viel het nog wat ik geroepen, hey, die boom met hem heen, of weet ik geloof het zwet naar beneden. Maar dat was al rust onboord? Ja, nee, we met non-verbaal communiceren. En hoe doe je dan voor op de beste uitkijk? Hoe communiceert er nou met douwen bij zijn start? Het kan net, zeg maar. Rem je, stop. Hoe doe je het dan bij douwen? Ja, bij de start dan doen we het echt via mijn rijden. Dan jou ik gewoon de skipslengte aan. En, hoe doe je dat? Nou ja, 12. En Marije die staat dan de moeilijk gaat net hier. Nou, Marije staat in de midden, dus dan zit ik wel eens even... dan shut ze even wat oors en dan zeg ik gewoon van nog 12 of oorlog. Maar nou krijgt bij een tonnen er wel net bij tussen terug. Dan maast eromheen. Hoe doe je dat dan met douwen? Dat via Marije? Nou, dat is of dit of dat. En als het wat spannender wordt dan... Ja, want hoe doe je dat? Maar nooit razen. Maar nee, dat in heb heel penibele situaties heet toch die neiging wel? Nee. Bakboord! Ja, bijvoorbeeld. Nee, dat let ik sowieso onder de skipper door. Dat meestal net brullen. Nee, dan wordt het lelijk. Wordt het dan lulk? Ja. Dat is wel echt de baas, hè? Nee, wij hebben afspraken en dan moeten we ze houden. En die hebben we maken. Ja. En dan moet je dan horen, want dat is wel hetzelfde verhaal als het hele schip begint te roepen van bakboord. Punt 1 ben ik het er misschien helemaal wel niet mee eens. Nee. En punt 2, je bakboord erop, dan ben je net met je werk bezig. Nou, wij zijn net geschikt om bij Douwe aan boord, klaar? Nou, ja hoor, nee, ja, maar nee. Nee, maar Douwe, daar hebben we het van tevoren even over 2008 zijn we een kenteringsmoment dat we vandaag een totaal verwaarloosde wedstrijd. Ik meende 2006, 2008 zijn hem. Dan gaat het helemaal mis, dan best hartkampioen. Dan draait het ook knap om. En denk dan wel eens aan die wedstrijd van 2008. Dus uiteindelijk in kampioenspositie leiden staan toch wat male situaties, intimidatie voor de radio, alle zwerver. Ja, raak eens eruit. Ja, natuurlijk, dat flitswoord door je heen. Dat vind ik gewoon een hele rare, bijzondere rare dag. En dat hebben we zelf voor het gedeelte veroorzaakt, omdat we net scherp genoeg waren. Maar dat kampioenschap is toen op een hele nieuwe manier de misting in. En dat hoort ook nog altijd in. Ja, daarom hebben we heel voorzichtig verschild. We moeten er rekening mee houden, want dat wil je niet weer komen. En nou, een orenvraag. Je bent 8 keer kampioen worden nou, hè? Ja. Waar zit de uitdaging voor die nou? Als er dit seizoen juist 4 keer winst. Nou, de uitdaging kan ik me dan voorstellen. Dat heeft al jeder gewoon. Dat mag nou 6 keer winnen. Maar waar zit de uitdaging nog? Nou, de uitdaging zit niet zozeer. Dat heb ik al vaker gezegd in bepaalde uitzendingen. Maar ik vind het gewoon heel mooi om te doen. En dat is... Cecile is gewoon zo'n mooi speeltje. Ja, maar ik bedoel meer in die wedstrijd, Douwe. Je wil toch concurrentie? Je wil toch...
Nee, dat hoeft niet. Nee? Als wij het goed durven en wij hebben het spel zo onder controle dat wij echt een wedstrijd op een hele mooie manier winnen kunnen, daar kijk ik heel veel plezier Nou, om ik kan je leven. voorspellen, dat gebeurt ook meer weer. Nou, dat weet ik niet. Die jongen die groei ik en die ben ik met een handskip bezig en die durf Nou, ik. wat is het verschil? Ja, nee, maar we met de morgen nog. Nou ja, goed. Dus, Maar hè, je leest er echt wel mijlen vier. onder sommige omstandigheden. Maar als je nou alle lichtwaarwedstrijden shirt, de eerste weken van het station, toen hebben ik net boven maat gepresteerd. Nou, Joert weet wel een lichtwaarwedstrijd. Hebben we net boven maat. En morgen is het weer een lichtwaar. Waarschijnlijk hebben we dan hetzelfde probleem. Dus er zijn wel wat uitdagingen voor takken hier Ja. om te sleutelen en te betekenen om te zorgen dat we met dit soort omstandigheden beter om gaan kennen. Ja. Dus er is altijd een uitdaging. Misschien dan niet altijd zozeer direct de prijs, maar uiteindelijk gaat het er uiteindelijk altijd wel om natuurlijk. Ja, en Maar nou maast er zo volle aan het waan. Want s'nachts, dan lees de skosten nog in de Snetse markt. Dan ben je maar weer aan het trainen. Nou ja, je bent wel futje, maar vlak daarna komen wij. Ja, dat klopt. Ja. Verdorie nog dat, dan ben je zo vaak kampioen. Ja, Nee, elke snijder. het is een geweldig mooi werkje. Ik bedoel, als je van het vorige week, als je naar de markt gaat en dan zitten we allemaal met z'n allen op de wagen. nou, wij die is er nog in. En dan soms moeten we het eens een keer een week aan uitstellen, want dan is het echt onhuurbaar. Of inderdaad, is er een plotseling weer komen, zeg maar, zitten nog maar een nachtvast. Maar als je dan voor het eerst echt naar de markt gaat, in maart, april, nou meestal maart. Soms eind februari, maar meestal maart. En dan je gaat met je al voor het eerst het wetter weer op. Na een hele lange winter. En je bent alleen nog op een maart en er is een mooi koeltje of koelte. En het draait is giel en de maart is leeg. Dat ben het mooiste moment van je leven. Maar Dan gaat het hier. Ja. Nou het minst mooie Maar moment. Ik bedoel, ik even nog een antwoordvraagje. Maar dat nog? Is dat voor jou hetzelfde? Ja, dat binnen een hele mooie moment. Dat is helemaal rustig op een maar. En, ja, dat is geweldig. Ik wil dit vragen, als nou Alfred minder wordt en je doet juist het. En herhaast ik alles wat bakboord en hij staat boven net. Hoe weeft er dan met jou dat je hem vervangt door een oor? Hoe doet dat? Nee, dat doen we niet. Nee. Zo doen we het niet. Dat mislukt eigenlijk nooit. Maar als het al structureel mislukken gaat, dan hebben we daar gewoon een gesprek over. En dat lost hem altijd op. Wat een ontspanning, Douwe. Ja, maar het gaat dus ook heel ontspannen. We hebben de meeste plezier. Alleen nog Jood moesten we even nog het idee wennen dat we kampioen werden. Ja. Als je aan de draak van de wedstrijd van uw kant. Ja. De wedstrijd op zichzelf, wie prachtig georganiseerd. Mensen hebben alle tijd om er een mooie wedstrijd van te maken. Alle eer. Maar dat wij hebben het dus zelf heel moeilijk maken door bepaalde dingen niet goed te doen. En dan moet het nog even Maar het even niet dalen dat alles stokslagen is. Hè? En dan is het morgen feest. Ja, morgen is feest. En Joen en ik vandaag. Ja, Oké. kom maar goed. En nou is het feest, want we hebben Ilan Palstra. En Ilan zal hem gewoon opdragen onder de kampioen. Zeker. Want zien het gaat hier op straat, hij de mar op giet. Ik al lezen de Ierskotsen er nog in. Love, en dat love, is love. echt Vaak love, maar. love, love, toch? Ja, dat is leefde. Leefde voor het scootje zien. I was young, I was drunk, you were there, party junk. I surrendered, drowned in a kiss. It was a temporary bliss. You walked me home, we fell through the door. Held you tight, oh, I want more. You pinned me down on the floor. Is this love, love, love? Is this love, love, love? Saw you again with your friends. I was sober and you stopped your dance. You called my name and I went back. You came nearer, I'm losing track. This time we talked about serious stuff. I could feel this time it's real. When I woke, you just walked out the door. Is this love, love, love? Is this love, love, love? Is this love, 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 love? Is this love? Bridge. How many times must I ask myself, is this real love? Is this real love? How many times must I ask myself, is this love, love, love? Oh, is this love, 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 love? Is this love, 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 love? Is this love? Now we've settled, we have kissed, we ask ourselves, is this all there is? We have a house, we've everything. We made a promise, oh, we've given in. It's not the same, not like before. We have no time anymore. And when I woke,
Palstra, de leefde voor het scootjeszilm van Douwe Visser. Klaas, naast hij zit een man. Waar is het? Dat is Korainga. En waarom zit hij hier? Nou, om 3 gedachten. De laatste is voorzitter van de commissie van het kampioenskoetje, maar dat vind ik net zo belangrijk. Maar ik de man die volop in de organisatie ziet van dit hier, bestaat 100 hier. Een prachtig hier op loftspel. En in een job als centrale man in een wereldveroverend cold case zaak, Marianne Vaatstra en DNA-onderzoek. En er is in een ik denk, is hetzelfde. Het is hetzelfde. Korainga. Dat vind ik een bijzondere combinatie. Interessant. Nou wil ik eigenlijk wel bij het laatste beginnen. Weet ik het nou even nog hier. Nou pluk je ze samantie wat uit snits om zo'n grote zaak met Europese connecties. Om daar is die niet mond uiteindelijk. Hè? Maar ja, ik ben natuurlijk al ik ben teamleider waarschijnlijk opsporing. Ik heb vaker dat soort onderzoeken draait en moordonderzoeken draait. En op een gegeven moment hier met toch nog eens een keer het verzoek namens het OM met de politietop om te zeggen bij een aantal mensen, maar echt mensen die verstand van zaken hebben, om te zeggen van zit je dan muziek in en is stiet de zaak goed op papier. En gaandeweg kwam bij tot de conclusie dat er mogelijkheden waren. Nou, en dat zei is in feite gong. En dan best als politiechef natuurlijk trots dat op zo'n team. Maar het is echt teamwork is het geweest. Dat wil ik nog eens een keer benadrukken. Het is net Korainga die net is echt teamwork geweest. Maar Korainga, wie wil de leader? Korainga wie de leader, wie de spreekbuis van het team. Maar het is krijgers met scootjesiel. Het is teamwork geweest. We zijn maar een heel iets team geweest van 4 man. En echt mensen die gespecialiseerd zijn. En we hebben echt elkaar er verschrikkelijk aanvuld om ervoor te zorgen dat de zaak oplossen kon. En zelfs met scootjesiel, Nick. Ja, het is een hele gevoelige kwestie. Alles kan samen uit de hand rennen, maar daar ademt beheersing uit. Ik denk New York had ook zijn cold case team. En net met DNA, ik denk die toch een dikke transfer naar Korainga, kom bij ons. Kast $1 miljoen verdienen. Nou, dan wordt het mooi in Friesland, want hij woont in Friesland wij. Hij is ook best krijg zo zeker als Douwe. Ja. Ik ben ooit begonnen in Den Haag, de hekjeren werkt. Ik werk al heel lang bij de politie, maar ik ben mijn soort plezier werk ik bij de Friese politie. Op dit moment team zijn we in Ljouwert en ik bloei mooi in Friesland. Ik ga je net wij. Omdat dat scootjesiel net missen was? Ik ken Friesland net missen, maar het scootjesiel helemaal net. En dan lezen we in de kranten dat een chef oordeelkeer de balken en de norm. Als je dat er net een cent inleveren wordt, dan moest je ook gek van woede worden. Nou, dat vind ik triest dat soort mensen inderdaad zo omgeert met salaris. En daar ben ik net blij van. Nee, want in die eigen organisatie maakt ze bezuinigen. Nou, wij zijn met een functiewaardering bezig en op dit moment ben ik een aantal mensen die krijgen hun functie naar beneden waarderen. Dat je dan zorgen hoe bedragen het zinnen worden. Ja, daar wil je net blij van. Dan jou je net het goede voorbeeld. Ik het zo zeggen. We hadden de fleur erin. Ja, zitten. Dan wil ik zeggen, en bij Snits kan geld net op. Ja, dat is denk ik een mis... Hey, wat een mooi brechtje, Klaas. dat is een misvatting. Dat wil ik nog wel eens een keer uit de wereld helpen, dat ze vaak zijn. Wij hebben zonder financiële positie, lekker het zeggen. Wij hebben donateurs, we hebben meestal van Club van 100 en we hebben het Dikkie van de Werffonds, verneemt naar Dikkie van de Werf. Wij hebben zonder financiële positie. We hebben ooit een legaat gekregen van Dikkie van de Werf, een behoorlijk bedrag. En wij hebben dat ik nodig om, zaten we nou zielen, om elke keer het goede materiaal te hebben. Ja, maar het is net eerlijk. Maar dan zet jou die zet er wat achterom te skadelen mij en uit zielt zeil. Ja. En jij bent er dan maar bij meedoen. Ja, maar dat ben ik het maar niet eens. Ik ben ervan overtuigd dat wanneer je als commissie alle zeilen bijzet, dan moet zijn wat er in staat binnen om de financiën rond te krijgen. Ja, maar er ben maar weinig en die het zijn legaat krijgen kan. Maar dat is net eerlijk. Nee, dat is wel eerlijk, want wij maken geen gebruik van het legaat. Jawel. Nee, wij maken geen gebruik van het legaat. Legaat, dat is voortzetten. En wij als bestuur, wij vregen aan uw sponsors jaarlijks een bijdrage. 80% is bedoeld voor het onderhoud van het scootje. De rest doen we met de club van 100 en met de donateurs. Wij willen graag de meesten uit snits beloeken bij de ster. Maar wij hebben het legaat daarvoor. Legaat hebben we voor, we hebben het gebruikt in 2007. Toen hebben we het scootje nog 20 centimeter verlengd. Daar hebben we een gedeelte van het legaat verbruikt. En voor de rest ziet het vast. Ik zei al, mocht het zo wezen dat het scootje net goed bijvoorbeeld in de formulepassen zoeken, zullen we overwegen kennen om een scootje te kopen. Nou, des soort van calamiteiten, soort het drukken kennen, maar het legaat ziet vast. En zo ik ze gewoon zo wijzen kennen dat ze meedogenloos winnen, omdat ze gewoon een hele goede skipper hebben. En een goede commissie. En een goede commissie. Wat is nou het belangrijkste in al die dingen? De romp of het skip of de skip? Ja, maar volgens mij gaat het douwen om, en daar hebben we het wel vaak, het gaat om de cirkel met rondwezen. Het gaat om een skipper, bemanning, bestuur. En als je mij kan dat rondkrijgen, dan ben je in staat om elke keer weer te presteren. Hè? Hoe lees je hem? Hoe lees je hem, man, elkaar? Oh, ik denk het van het gedeelte van die hier, maar we hebben geregeld. We hebben elkaar aan de telefoon, ja. En wat hem dan moet?
Nou, van alles. Wat er gebeuren moet, wat er gebeurd is en hoe we de insteek moeten. En we vergaderen minimaal 1 keer per jaar met bestuur en skipper om dat plan even helemaal kort op papier te zetten. Hè? Dat we elke dag gelijk kwamen praten. Ik bel in mijn horen bestuursleden en ik wil eens gewoon van mens tot mens met elkaar. Maar ja, op een gegeven moment even elke samen zitten, want er wordt dan in de verschillende verhalen leven. En waar is dan basis wat er aan dat skip gebeurt? Best dat? Nee, het bestuur. Nee, maar dat gaat in goed. We hebben bijvoorbeeld in september waar ze met beteer douwen. Dan hebben we zaken verdeeld in het bestuur en de technische man. En dan jouw douwen aan evalueren we. Hoe ging het met die? Hoe voelen wij functioneren? Hoe ging het met de bemanning? Waar ging het goed? Waar ging het beter? Het lijkt wel een bedrijf. Nou, het is geen bedrijf, maar er zitten wel een aantal aspecten in. Functioneringsbeteer en Nee. Het is ja, net. Maar nou, ik vind dat gewoon een bedrijf een heel soort van leren. Ik denk dat je er helder in wezen moet. We hebben een heel korte lijntjes, dat is heel mooi. Maar één keer in de zaterdag mee gewoon even elke samen zitten. En dan lezen we gewoon de plan voor de eerstkomende jaar en 2 jaar of 3 jaar. Lezen we delen van elkaar. En ze maken gewoon een planning. Ik denk dat is super doorgaan. Het is wel mooi om te vertellen. Een aantal jaren geleden gingen we een keer een beteer. Gingen we toen nou, hoe gaan we verder? Ja, gaan we komende jaar 4 jaar door. Tot daar we mij bellen. En hij zei van, goh, wat best ik te bereiken? Ja, ik zei, wat best? Ik zei, nou ben thuis. Nou ja, ik ken eigenlijk net wat. Ik ben benaderd door de commissie. Hij zei, wat zei je? Ik zei, we gingen volgens mij, ik zei, wat zei je? Nou ja, hij zei nee. Nou, ik zei, wat was dat dan? Nou, ik zei, we hadden het toch krijgen we. Ja, nee, zei hij. Nou, wat ben je aan het doen, bouwen? Per miljoen. Welke commissie is dat? Ja, dat is net interessant. Maar... dat is wel interessant. Nee, dat is wel interessant, maar dat vertellen we net. Maar wel benaderen toch een andere commissie? Ja, maar dat gebeurt wel vaker. Maar, ja? Ik weet wel welke, maar ik ja, toe, Klaas. Nee, dat is toch een vrije journalist? Nee, maar het gaat om aan te gaan dat wij hebben een aantal aspecten, het bedrijfsmatig. Wij willen graag in september weten wat Douwe wil. Douwe had een aantal ideeën werden om het skip sneller te maken. Nou, daar had er dan willen investeren. Nou, dan geven we zien of we dat past. En dan geven we zien of we de financiën erbij krijgen. En zo'n topper verdient het daar net een cent mee. Nee, het kost hem geld. Ik heb deze man is skipper en hij had een moeilijke tier en die doet alles voor het scootjesheel. Hij zorgt ervoor dat er altijd is, door trouwens een heleboel skippers dat moet erbij zitten. Hij is er altijd, hij heeft een planning voor de training, hij leidt aan de wal terwijl de varen moet. Ja, ik heb er je respect voor. Maar bij Fiat is wel schuldig. Dat denk ik, dat ken eigenlijk net. Nee, ik viel me net schuldig, want het is zijn eigen keuze. Ja. We zijn er haast terug en wij stellen nevens mij elke keer aan Douwe dezelfde vraag. En dat is? Tinkst willen zo'n ophouden? Ja, dat denk ik heel vaak hoor. Ja. Want je moet net te lang terug in. Je moet net een jongelui in het paard zetten die komen en talent hebben. Dus natuurlijk, daar ben je elke keer mee bezig. Wat Clark vertelde, dat ik zo'n moment. Want ik bedoel, Sheila al heel schot met elkaar en het gaat best leuk. Maar er kan een moment komen dat je, ondanks dat je al dit leuke resultaten hebt, dat je op elkaar uit moet draaien. Ik bedoel, in het dagelijks leven denk je meestal in elkaar. Ondanks dat het wel een succesvol koppel is, gaan ze toch uit elkaar. Ja. Nou, ze gingen waar ik op elkaar uit draaien ken. Ja. Ik zei, nou, oké. Maar dat is nog net zo. Maar we zijn steeds verliefd op elkaar. Dus we gingen gewoon terug. Love. Dat is mooi. We zijn allebei de 24 skipper, ik 24 in het bestuur en we zijn allebei eerlid voor de Snitse pannen. Dat is natuurlijk een bijzondere eer. Zij is dat. En je begin, het is nou 8 keer, doe ik gewoon voor het 10. Ja, voor de 11, voor de 12e keer. Ja. Bliksem. Ja, nou, en dan ik nog 100 keer dat scootsie en dan zo'n feest en een loftspul en alles nog. Ik heb al je uitdagingen. We zien er al uitdagingen. Maar eerst morgen nog. En wij jaren van Ilke, hoe dat ging zil. Morgen op een Snitsermar. Morgen de laatste dag van het SKS Scootjesiel op de Snitsermar. En wat hebben we deze maand een prachtig beeld van die Snitsermar krijgen. Want het Snitser Scootje dat besteedt dit hier 100 jaar. En daar hebben ze een Ierpel loftspul van maken. En dat hebben ze daar spelen bij de potten aan de onderkant van de Snitsermar. Wie werkelijk een schitterend beeld wat je doet krijgen. Al wie het even zelfs vies te koud. Dat is het nou net. Maar je mag er nou ook net steen gaan, want dan show je niks van het Scootjesiel. Want dan show je alleen maar de achterkant van ongeveer 1000 bootjes die om het wedstrijdwetter heen lezen. Omdat sneeuwen de Snitswieken begint. En al die mensen op die bootjes die juichen mooi maar van één ding. En dat is het feit dat de kampioen uit hun eigen snits komt. En dat is Douwe Visser. Maar die Snitsermar, dat plaatsje van de Maitied, dat showen we mooi net. En dat is zo verschrikkelijk mooi. Dat weet Douwe ik. Nou, het wapenjocht. Douwe, het hemd kan mooi uit, hè? Mooi. Ja, 34 graden. Ja, windkracht treien uit het zuid- en zuidwesten. Waar en wanneer is het feest? Nou, het feest is, gebruikelijk is in de stad Huistuin van Snits. En dat begint vanaf 12 uur. Dat zullen we nog even goed aan, maar in ieder geval in de tuin. En dat wordt een fantastisch feest. Maar eerst zoekt de mensen graag vrijwel om morgen te doen naar de stad te komen. Want dan zou de Snitserpannen voorop varen. En die zal zien hoe geweldig dat is. En morgen wel even op het stadeiland komen van je intree. En natuurlijk roep ik de mensen op. Het is prachtig waar. Er is van alles wat vertier. Dus kom vooral naar het stadeiland en geniet ervan.
Zij is dat. Friesland op zijn mooist. Friesland op zijn mooiste. U zijn dan in de maaitijd. Die snitsen maar, hè? Dan is hij prachtig. En een mooi tafeltje. Morgen dan ben we er weer. Van, de snitser, maar de kampioen is al bekend. Maar die strijd om die plakken daarna, dat wordt nog een hele mooie in. Graag ontmoeten.